Een leeuw lag in zijn hol te slapen toen een ondeugende muis, gewoon omdat hij daar zin in had, over de poot van de leeuw stapte en bovenop de neus van de koning der dieren klom, die natuurlijk wakker werd. De grote leeuw pakte met zijn klauwen doodsbange muisje op en wilde het doodmaken. Maak me alsjeblieft niet dood. Als u het me ditmaal vergeeft, heer koning, majesteit, zal ik dat nooit vergeten. Je weet maar nooit, hè? Misschien kan ik eens iets voor u doen om uw vriendelijkheid te belonen. De leeuw glimlachte om het idee dat de kleine muis hem zou kunnen helpen. Hem, de koning der dieren. En hij liet het muisje lopen. Een tijdje later liep de leeuw door het bos op zoek naar een prooi, toen hij plotseling in een net terechtkwam dat jagers daar hadden neergezet om hem te vangen. Hij brulde dat het hele bos het kon horen. Ook de kleine muis hoorde zijn gebrul. Hij herkende de stem van de leeuw die hem had laten gaan. Daarom rende hij naar de plek waar zijn vriend de leeuw gevangen zat in het net. Wel, majesteit, ik weet dat u mij niet geloofde toen ik zei dat ik lief voor u zou zijn als u lief voor mij was, maar hier is mijn kans. En zonder verder iets te zeggen, begon het muisje met zijn scherpe tandjes de draden van het net door te knagen. Daardoor kon de leeuw uit het net van de jagers kruipen en naar huis gaan.